sabi pede lutude, ya sabi pede bakade. Quintaki angabagi. No. Pede lutude, pede bakade. A Quintaki dei kataki direct jere. Pede lutude, pede bakade. Dat water is toch essentieel? Pede bakade. Pede lutude, pede bakade. Bagi di dea so baka anga Quintaki. Ekonemu boko. It's nonsense. Ja, we balalas maar mooi story tide na Monday 26 juli ekefautaki dat na Sebimung fu bakayali en me hoop dat ki alasani ego bung anga you. Odi ekefautaki ego na la se na ja oosten, westen, noorden, zuiden, la de sama buitenland se kisi na lespeki odi komoto uit na studio fu associé die tapu na Ramgulamweg. Ja. Ja, en we zenden uit tap na 99.7 FM. Dat ja radio. Dat is mij vooral worldwide ook toe. Maar tapa TV UD tapu 8.5. Ja. En we zenden uit ook toe. Go nationaal. Ja. En natuurlijk altijd de programma's, ja, zo. De vinden tapabuku ook toe. Die deze maar je loeken tapabuku af. Die kan de achteraf gewoon beluisteren, bekijken. Dat kan altijd. Ook toe, je kan vinden de programma's voor na Associate TV tapu YouTube. Tapa YouTube channel voor wie. Dat na Associate TV gewoon. Je vindt nieuws. Je vindt Gongo Saboto. Je vindt Quintaki. Ja, je vindt de stem van Voluku, je vindt de Sande, je vindt de top 10, ja, Awana Soul, Tori Lekki. Dus alle de programma's die ik kan bekijken achteraf altijd. Subscribe even, dat is dat je altijd de nieuwe productie de tapa YouTube channel, dan ik ga zien, dat is ja toch? Oké, goed. Sint Maarten zei veel koerimaatheid na Caribisch gebied. Geweldig, ja, hoe de nation worldwide eigenlijk contact. Ja. En ik ga contact u via app hoe dit te bereiken. 87-88547. En ook toe even je een bel in, dat kan. Tapu 485871. Tine wat ik hier een aantal sani, ik is een weekend achter de rug. Natuurlijk, ik ga vanuit dat ik rust uit, die one die ik gebruik een weekend voor rust uit. Maar ja, daar zijn maar die ook toe. Ik gebruik een weekend voor doen een extraatje. Isabi, even nou een extra verdiensten of die zei gewoon dat je gebruik het voor doen een pikje aan voor mij. Isabi, want zeg maar de weekend zodat je gewoon Isabi los voor en walk jij walk dat je gewoon en dat ja een extraatje. Zeg maar je pa jangan die voor gewoon toe je lukulaas niet want bij een hoop zo propos. Na 50 is er die kaba. Is dus even iemand pandi altijd was aan die galantje stimuleren, maar was voor galant die gewoon vies ja boom. Vier man poe een pikje ponta ja vi of vier man pikje wan bitawi gomawi of amzoi ichacha. Isi, ja is even deze daar na voor toch amoni de bij grond dat kan je bij vlees. Isi fina bia un timan kabada a vlees je bij. I begrijp. Ik heb van de maar voor ja one pikje bakajali pem kai pandi wisi wan si yoko pandi dan even de. Dat we zien na iselima dan kai daar een patu start een patuang in de boy biotaki. Je ziet dus alle sande na bunsani voor every jaar dat I doe dat 10 na 1 en is aan konde kolukusan na den Sandy onder andere wat bigio sowieso one luku
En verkeer, want de laatste day een aantal verkeersdoden dit te merken. We zullen niet zeggen dat we gaan rijden roekeloos. Ik weet niet of dat veranderd is in de afgelopen tijden, maar aboevoe zo'n beetje weet ik daarover. Ook toen de bus maar actie niet aandacht dat ik bagli, dat ik wel moe bia. Hoe zeg je dit natuurlijk? De maar dat ik aan voor prijsverhoging dat is aan de maar. Dat ik de bus maar toe, make ding. Je dat ik als zo Quincy de bus maar ook toe. Ja, dan willen we over die jongens praten. Ja, we begrijpen boottransport voor leerkrachten zijn in gevaar. Eigenlijk na Asevitoli Ekiatoli voor de NVB, dus tot de dag van vandaag, de Majani actie. En die betekent regering Kabave Stagi. De Zania, de Nijjunoanki tagevoel. En Europa president op, Europa vicepresident op. Minosape Azanje Fasi. En het is niet bij deze regering alleen. Minosabi sama binnen aska a keti naifustang op belangrijk desania zo de gemeenschap. En vandaar dat we zeggen dat tijdens de regering dat ben je dienstbaar naar je samenleving toe. En if u sani e pasape a samenleving en door de dupe ervan, dan kunnen we niet stellen dat regering de dienstbaar naar een gemeenschap toe. En natuurlijk, we hebben het al gezegd dat bepaalde argumenten dat we nou Biden zeggen, nou is het die tingi dat tombangi die we nou Biden. Bika, hoe je usabi taki TCT kabange pisitoli opdrachtgi CV uit uw onderzoek we begrijpt dat je VP-CV onderstreept onbelangrijk atolia zodat de NVB-bus moet rijden en dat je niet moet maken vrij. Natuurlijk we begrijpen dat de minister voor Financiën niet zo aan moeilijk is na skoivi die pigo skoivi die pigo. Maar deze zijn wel belangrijke dingen ook hè. Dat is maar nomu fi acquisitie van pizza. Maar ook terug te patoli de bika toli voor transport voor de leerkrachten IP dat de man ook kiezen de money ook toe. En dat voor ze die maar even en dat eigenlijk de man rij want bakate falanti paya alhoewel niet de kosi DSB bank de klanten voor DSB nog deze tevreden want mogelijk tabanken de stort die de land die maar naar de tabanken kabama bij DSB niet en die mensen zijn niet zo happy. Ik weet niet wat het probleem is van DSB, maar DSB volgens mij na abi meer klanten dan de tabanken, dus misschien gaat het verwerken. Kan jij duur zo langer dan de tabanken, dus ik denk dat een kwestie voor even geduld is belangrijk. Misaptaki sorry. Dit is maar niet zie a cash taparikening en dan dat we willen ze zo snel zien, dus DSB moet ik haast. Maar ja, we komen terug te atelier. Forse verhoging voor concessierechten aan ondernemingsplannen in je goudsector, dat die de lolo eten. Natuurlijk zien we dat als een duw in de rug die aan de regering te eigen abba financiële middelen die moet komen vrij, ja, voor kadaya huishouden voor akkonde. Een schietincident vindt plaats bakka, dus dat we op die onder criminaliteit voor bespreken is ook toe, want dit geeft ook toe aan verruwing. Want uiteindelijk, als ik laatst liep door zo'n schietincident en dat is nou een situatie die we normaal accepteren en die nai meke een veiligheidsgevoel morbide. Los hiervan, meer een video is er nog op Facebook en ik denk dat je samenleving een belangrijke taak aan die desania zo ook toe.
young boy die effectie en dat je een video opname. Tama i balitaki manon puma, maar janga wan pisi balake wipia tama. Hoe ver zijn we gevallen? Ik begrijp, maar hoe komt terug te patoliden? Omdat we in de samenleving is mooi dat de verschillende autoriteiten moeten a criminaliteit, a normvervaging, maar wie zijn de persoon, wie zijn de samenleving, wie zijn jonkoa, wie zijn gansama, hoe met ik jou persie ook toe. Ik begrijp, maar a video die hem zie, helemaal niet goed. Sam Chape. En weer een schietincident in het weekend, pe ook toe. Wansama ko last libi, alhoewel u begrijpt dat ik school toe hou sama aan en ja zaak ja zo kabama. We komen op die zaak terug. De vaccinatiekaarten aan onderzoek naar de vervalste vaccinatiekaarten dat die waka en ik weet niet wat voor bedoeling deze maar abi allemaal natuurlijk takwati samar dat die de mataki en hou is op boom asande zo to boom bedoelende altijd sama jabi takwati of in de ruimte aini voor doen verkeerde sani voor poliazani om het zo te zeggen. Dus ik denk dat ik allow moet de op hoe de gide sani zo ook toe. Omdat je abisama zo lees de mai taki na sama verlei. Kan je asma no bejanga paki sei mas ma go biten money aan taki set mi consus. Is abiton me abia a vaccinatiekaart van Odu of hoe die dat en dan werk je mee, maar natuurlijk je ook die doet dat na eet die leg af. Taki je doe ook naar eer en geweten dan ruimte om de op zo'n, laat me niet zeggen goedkope manier hoor, want soms in een sabisang e beweeg asama daartoe dat asama het toch een occasie voor doen aan verkeerde zaak. Maar team leg wat iets af dat je ook wel met doen naar eer en geweten dan je moet holen. Je hebt het vaak begrijpt uit dat onderzoek dat je een verpleegkundige de ook toe en de sama die de ogen aan eigenlijk nee eigenlijk naast maar die zet ja his kagri gomiti de vervalste vaccinatiekaarten. Maar we komen ook op die tori terug. Ja. De afgelopen day want hoe belangrijke mensen om het zo te zeggen binnen een inheemse gemeenschap Kolaslibi en we kijken nogmaals een inheemse gemeenschap en wie konde aan hibus konde omdat de maya zo pe belangrijke of de abi belangrijke rol binnen een inheemse gemeenschap met name. Utakia ba massa Theo Jubitana die bij de voorzitter voor FITS die eerder en moeja amakolas libi aan corona ook toe a trio kaptein voor Wanapang. U begrijpt hoe lees je verhaal van man zo doe woko amaya zo bezitten na aze voor zeg maar in zuiden voor wie konde ja een belangrijke rol die apegiden trio inheemse dan hoe denk je dat je een belangrijke maya ja aini een gemeenschap vindt die hebben maar dien ook toe een aantal jaren en ook toe alassi voor Theodorus Emmanuel Blanca en hoe snap dat maya zo beko kisi boemvoering die ook toe hebben actie aandacht om voor de gaan voor vechter voor erkennen voor de rechten eigenlijk voor de inheemse en maar Theo Doris Emmanuel Blanca daar amakolas libi ook toe en ook toe hebben de onderdeel voor awoko en onderwijs binnenland ja ding sama voor Alfonsdorp dan de besabe maar ke watanga woko man en ja gebied de gomiti de inheemse die zeg maar beta ook toe aso lang dus
Maar ben je een gaan-voorvechter vandaar dat met dat binnen een inheemse gemeenschap de laatste een aantal belangrijke zonen en nu een statu sorry en nu een statu pisite en vandaar dat hij wie ik heb pina aan den bala fuya en eigenlijk het zijn grote zonen van Suriname die ook toe laatste libi ja en zeker tetaki aba blanca ik foutaki dan amang be mekewan belangrijke teme eke edemang zeg maar en nu omesan die debe opotambu vanuit het oosten ja voor Akonde met name Alfonsdorp AP amangi e krachti voor ontwikkeling voor APC baka binnenlandse oorlog sevi voor deze maar bem dai go terug Theo be deel af de belangrijk man die be organiseer alasani voor probeer voor zo dat die deze maar kon terug baka en dat ook toe dat nieuw libi bega kon eigen gebied te ekevade tidenadi dus ook pina aan inheemse gemeenschap. Amnesty werd toe bij Taki Abaya aan vorige week aba er is niet zoveel losgekomen hoe zie een reactie voor sommigen en dat had ik gezegd eerder natuurlijk sommigen go veel dieper in stof om te zeggen dat de toenmalige president Holying met Taki Abaing, want sommigen praten over Amaholu voor de gek ja en inderdaad sommigen Taki Ape sommigen nog lezen wanneer sommigen praten over een waarheidscommissie die biokom en inderdaad dit zijn de meegenomen in een wet ja, die de mij tegen de waarheidscommissie bem kon ube sabia hi hario trusu dat meie sevi eke geestelijke adviseurs voor adviseur voor president dat inderdaad dat die publiekelijk ja dat die president kon bieden verontschuldiging aan zeg maar een zijn speelwoorden van gelijke strekken zijn speeltapu maar dat is niet gebeurd en dan begrijp je wat sommigen zegt en ja kwestie voor amnestiewet, controversiële amnestiewet, wijziging daarvan in 2012 taki ama draaien ju en na draaien ju voor de sanju betaki natuurlijk ama be president u anitaki wat oplossing be mo komen u an ook to taki u sabia tu fu sam bepassa maar ada san de bakadi awet keur goed kaba nee ama vier keer door kaba somoka en karma ja takina karma edwoko dus ja wasabi maar belangrijk voor somo ano probleem alle tegen van betaki oké en not takien zo taki je gaat die beslissing moeten respecteren maar hij zegt er is geen veldje aan de lucht voor werken mee dat die awet worden ingetrokken want hof die aan dat die awet de in strijd aan wie grondwet en ook toe tegen de in strijd tegen verschillende internationale verdragen die ze aan ratificeren ook toe maar we vinden actually verder zometeen natuurlijk versoepeling komt ja die lockdown maatregelen aantal pesi op verruiming van dingen tijd waarbinnen hoe kan bewegen wie ze want de lockdown is start nu vanaf 9 uur 's avonds ja dus een zekere mate van verruiming voor je kan doen pikjes omhoog voor zijn vier maar we zien een aantal zaken al we zien een aantal bewegingen kaba die met hoe ben ik aan taki unogwai nu aan vierde golf want a derde golf de econoom denk jij hoe bezig het is natuurlijk we begrijpen niet zoveel
zij de Aladdin verruimen ik kon zo verlichting voor maatregelen. Natuurlijk kan taki de man zie verbetering in de komende dagen die ik wou visie gelet op de informatie die ik kies binnen. Maar de man ook al boko en je helemaal dit hè. Maar met natuurlijk volksgezondheid, ik kom aan directoraat COVID-19 die zaken beter gaat moeten monitoren. Voor Lukufasa en je met een beleid, want de mij vanuit dat COVID-19 blijft, dan zou je een speciaal directoraat daarvoor moeten hebben. Voor man zorgen dat je kan monitoren samen en dat beleid zeg maar kan mo gobun tapu a stukje. Woluku ala de tolia aina kinta kiaso anga bagri tide bakan na 4 minuten voor 1:30 je dan bericht u tapa 87885447 en ook toe eventueel die kabel in tapa 48587. Hey. Averkeer voei nou asan die de laatste tijd is dat de man of sama die nemen deel aan verkeer, het dan maken is schuldig aan verkeerscriminaliteit. Dat de man negeert om een verkeersregels die dat de man kon aan de eigen fasie van de wanita pa wegdek. En dat is niet goed. Dan soms dat je abi gevolg gitaar sama, maar ook toe die weg meubilair. Hoe zie de afgelopen weekend tama rij naki mas tama naki skotu sama jali potides maar niet kostu onnodig. Dus alle de sande abi doordat de man na holiday aan de verkeersregels. Lugo is de ukija 47ste verkeersdoden voor Ayali Akaba. We zitten in juli nu. We hebben al 47 verkeersdoden. Die Ayalia. En als ik het goed heb begrepen. Amaya zo last die bina de weg naar Rieberg. Na sefu te Guasantigo na Shada. Hij go aba Jerry en zijn boom. Ik heb een bericht voor school toetaki. Ja. De man bede tapu een bronfiets. Het wat aan man bede dat ik kisi bumbu make. Agadu begi dat aka herstellen. Kisi en sevi. Isabi. Ama kolas libi en dat we vinden jammer. Maar afasifa we nemen deel aan je verkeer. School to de onderzoek, de man taki awagi be kong, de man die be rijdt op een bromfiets, Jerry Esselboom be dit op een bromfiets en een duo rijder aan die kiesie maki, be dit op een bromfiets. En op een gegeven moment dat bromfiets komt op een rijhelft voor awagi. Isabi. En dan zo awagi kon na kia brom. Uno sabi efu de ben onder invloed voor alcohol of sampasa zijde meka agotapa a rijhelft. Maar vaak genoeg weet dat je bij de wagi man, die de mi wan lugu de brom maar van de mij chai de sevi. Me vet dat ik bon voor brom maar na chai de sevi bon aan verkeer. Want ik kijk die de wagi man ogining. Maar de bron maar fasi van de mij rij. Ik weet niet of die de mij go vanuit dat je bron voor mij kan swingen in boom flexie. Dat de maar rij gewoon ik de na Spanje no sama. Weet je? We zien dat bron fietsen party de. U sabi even een wegsysteem voor ja zo met een boom voor passie bijvoorbeeld. De iemand aan vanuit Indra Kandiweg, je moet gaan voor de C-passie of voor highway en zo. Dus dan die constant moet je over dat bronfietsenpad heen. En dan de bronfietser nice span, nu ik het jamai moekwen kom. You eke wagi namo na imuluku. Inderdaad imuluku. Inderdaad imuluku voor Isla af. Maar me bedoel van dat je eke bromma, ga niet gewoon ervan uit dat je amamul stop guyu na yuna bromma. Na je race kopasa bron fietsen pad
En je na fuluku, je na stop, je na passa. Kijk, als we beide rekening met elkaar gaan houden, even jezelf probeert voor verstand, ja, en schat een verkeerssituatie in, dan gaan we elkaar veel beter helpen dan de ongelukken zijn in de plaats. Bijna ibi de jos, wan brom, maar du dat die wagi na ken. De wagi maar bi voeden dat de ne let op, te o sla af, dat i solugu ervoor dat je inderdaad i mulugu alvorens i sla af gwan in wan enred of in wan farekai wan zijweg. Maar ik heb bronfiets man, uno go van een takja wabia passi na abia dan. Ik begrijp. Want moet gaan dat je wat bij passie. En dat je betaalt want bakker die naar je helm. En als we over 's avonds moeten praten, dan ben je een navo pompofu. Au men brom mande die gewoon de mij reis zo de vaya. Ade je was en je compagnie je luku persoon je komodo ya mansi. Ja maar de zo de vaya gewoon. Maar laat de staan in belangrijk sani, die moet leveren want bijdragen dat een veilig verkeer moet jij niet. Maar als je bewust uit je huis gaat, die sapt dat je brom na fire, maar je jumbo na brom tapu je gorei. Dat wordt dat je solliciteert die mankei, je solliciteert voor kiezen mankei. En dat is wat je doet. De man dat je moet helm, je jumbo na brom tapu zonder je wan helm. Je begrijpt? Natuurlijk, voor veel voor kiezen verkeersdoden zo. Mina abi de cijfers aan visie voor luku taki om even de verkeersdoden je kiezen ja na bromma. Maar wat percentage op de bromma? Mina kijk bij de wagi bij abi de foto in, maar vandaag wil ik niet over die bestuurders. Ik wil het niet over die bestuurders hebben. Mina abi gezegd about de bromfietsers. You know, want ik heb de bestuurders die wagi, rijwagi of wat je want again. Ik begrijp. Maar de bromman die bestuurt de bromfietsen. Omdat we onderschat als er een bepaalde bromman volgens mij, minus als er mij denken. Look de man beter que een certificaat, teamrijbrom, ik behaal het certificaat. Ik weet niet of er een evaluatie is gekomen. Die de man dat je de man bij bijna introductie daarvan, maar om eens aan mij go voor doen. Mino safa hier zijn just stop CV. Ik denk dat het voor is die gongo saboto voor go ondo suku. Apistolia so vini. I begrijp. Maar aan dat de man be wani taki dati. De bromfietser abi mo en zegt aini aan verkeer dat was de bedoeling en voor luku en voor amman abi abaka voor chaiwan brom aini verkeer. I begrijp. Dat ben de desani die ala de test. Natuurlijk want ik heb Tumsi jonge Peking die rijbrom want dat was zaak toen ik dacht dat het 16 jaar zou moeten zijn. Ja, dat je mag rijden brom. Je begrijpt. En minus af een discussie nog bij de CV aba eventueel op of hoe aan leeftijd de gewoon hogere leeftijd. Maar het zijn zaken die meegenomen kunnen worden, maar niet alleen, want ik heb weet dat je de man die een verkeersongeval voor is dit. Dat zijn het wel volwassen mensen in die zin dat het gaat niet alleen dat naar jongeren en met brokken een verkeer. Ja, maar ook toe
samadi je gouverneur taki oké kanya maar ja een aantal jaren aan ervaring na mij rijden brom kaba maar ja ervaring na je puya ongolo kumofu maar denk dat je met z'n allen moet proberen te van taki kaba taki jam gouverneur taki ja brom man ika swing omdat soms je si vare boy rijdt toch vooral ja verkeerd druk gewoon maar koti ja om wagi mindi gewoon so deze je vino let op gewoon ja ligo na kiama tama je lonko passa ay links gewoon van maar kan toch im halen naar rechts we zijn simpele dingen maar de man na holiday regels de man heeft de regels en af en bevukaba dan ahita san je passa je begrijpt maar laten we hopen dat die verandering kwam en dat ik van minister voor justitie en politie always heeft de man met dat je samen de man wil lukken voor veilig verkeer en ook toe de randvoorwaarden voor make verkeer veilig dat hij moet dit doen. We kijken van mij dat je bij weg naar Rieberg ja. Mino sabi in hoeverre bronfietsenpad de Mino denk je bronfietsenpad jape. Je begrijpt? Alla de san DP toe en je hebt de busma pas het heet dat je bij pas je kijkt dat je van Mont Plezier weg jape. Daar pas je sumate bijna vingo pas aan bromma de. De bromma ide kan de maar ide toe die voor man baka. Is moeilijk voor go passare man. Dus aan de san de sevi en make een verkeerssituatie een beetje moeilijk. Maar we moeten alles eraan voor creëren voorwaarden die moet verhogen eigenlijk veiligheidssituatie aan verkeer. Maar we konden leren naar bestaande voor Massa Jerry Essenboom die laatste die en we beginnen Massa Gadu dat een jong man Ivan Nildo en ik was school te pikken dat Gadu zat aan pudding en dat hij mag herstellen voor de verwondingen die er kiezen. 7,5 kita gaan bagini. De leerkrachten moeten een wikiazo richting binnenland voor de start aan onderwijsproces. Voor hoe lang ze weggaan, no akisimi. Me begi mi kritiek aba apisitoli de kaba. Kita gaan bagini. Hallo? Rustig, vaai wangai. Me pasan mooi, you? Herbo. Okay. Me taki. Dami sabita me taki mitori. Pai programa dea. Ya de ne me bel ko no lo bien. Da tama não passai que tá com o programa de tá de taki ye continua ya tapi programa de jangan nada tanya peude. Se o atare na ibu da we taki ma programa pi muito amor. Ye bo peito. Ma bandea. Sama na iteni balo mo we vai tingi oi. Temin tak ko akari taki. Di betegi au ti pata fare corona patna taki. Sama dia ya kode ini ya. Dari meke de terigi de sama tona ondo te tona tu barquero. Saya weekend na te na di taki kan. And de sama pe bagi. Dia muso to de mota di di jadumbu. Au kwa ki mota madete. Anda de sama pe owa. Ye ba kredi pa. Tenya taki ko da sama ju me ba taki tena dati. Loko no. Tenya taki mita taki. Wan tem ataki, wan tan sai de kwenti, e aí fica a boto. Mi mana eu copio do que eu mas tem taki cai nini, taki do eta ia taki wa tem taki cai nini é ver o taki. Mas minha tem uma beleza sama já tu eta kwa ni a tu. E bo preto. Ok, costa já te para cá. Bagrieno. Tua uma alguém frente tá ni de que de popa de companhia. Não aprende todo de carreira, a pessoas todos que uma coisa que vão estar por dentro. Bagre de uma sama de por problema. Até tá de reflexo para que faz até bagre. Daí o pendeu a uma. Da uma outra tá que bagre daí quando por dar de base de como. Boy, minha de que eu lá canhate. Minha de que eu de mal para de uma pique, para de na uma pique. A mata que me chama lobby te na sani.
Kwa kama mito hapo kwa mimi hapo pote lego. Tatianga amademo kande kwa kuya kwa wataka kwa mimi. Da amadeka foto da ne go da pelo kwa. Eu want que ter mais tipo de bag, vai de. Ja, maar koti mo voor het, maar me bedoel via nga sama party. Ja, asama besenengi uit goed vertrouwen toch dan. Asan diam de figo potja ganda toch voor die ang party toch. Sama ide que uma party. Ada que a BT a go pote. Ja. Eu me lembro mesmo mais de bag. Eu go pote tá aqui o próprio tá o potja lo potado, potja na bagaide. Daí pumi foto tá mais terra agora de digo. Maar kan de habita sama wani sabi sa go mitito. Nem bag lo. Ademo, da de frente mal do top. Tem eu uma via de criar de problema bag. Eu bari de nada, eu tá eu tá que nada te mate na ie. Eni aviu uma papada uma bag. Wanyaru kuda kaba, winsa mamu bebe anatobi, yeba baimita. Lupa provokan dosa jama amati chen, polo gua nyau kwiri. Kopi duranga ma pro jama ma kodo sama kojanga ho. Pagi le ko lu kutaki, auman joma tende ko paliti bagi lu jama kota, ama jadi au jawa piteka. Adu neka na pro. Na waka manya ko che mati te nya ko ti. En joma te de lo kita ke mata ke, ama tende ke mande ko perinyo. Amantai tak loke jako. Lepas ni pakatu, dari opoti yo polo gona mau take go piduru. Dati go da ama ko duna pida ku jena uki. Ayo lapi. Kau mau hanya tadi ke babalu, itu kamu di jena tobi. Lupa dia jena ko to iti de. Ape ya te joma, wa jawa bo amyo te kana lobi. Mau mepu, wa jayu te timon. Tawai mo te opoti ko ibana ya PFD kaya tan. Opoti tan di jai ko pa ya renjere. Kaya mau siapkan deka bagi ke mana ke? Saya dia palu kuda di nauko. Ini cari dengan itu orang bikin depan nak mana dia mau gosti gosti tanya pe. Kaya mang macam deka bagi, nak problem mulu kuku. Dia bang bayi itu. Depan, nanti apa kata? Tinggal kita bisa makan. Oké, goed. Kalau itu mau dia putih papir kerja kayak apa nih? Dikaya tak kami putih payah. Kamu tak ada kok. Oké, YouTube. Logo, kijk, ja, Samuta, maar je hebt mensen die meegaan met de tijd en waarschijnlijk is het de tijd. Isabi, dat zo zeg maar, epotje piercing en ja, die epotje PD vind ik leuk. Ja, maar dat is maar een potje de piercing. Weet je, natuurlijk ik ben het eens, dan doe je het voor dat in Zabi, natuurlijk, ja, bisa maar die evenwissel van pikante foto's, maar ja, vertrouwen moet jij niet, maar tegenwoordig, de mij dat je ook dat je sama in Vitoria, ja, sama in Vitoria, maar ook toe, me vinden dat je, als je nou lopen zo uit de hand dat je, ja, die bon zodanig dat je, vast maar bij deel van geheim aan jou, dat omdat u nog demo, omdat u naar vinden mo, dan ik go niet eens alleen om foto, hè, dan ik go alleen ook toe om uma relatie, hè, maar ik go om collega's, ik go om familie, ik go om whatever. Maar vast maar vertrouw je aan geheim zijn toe. Dan omdat u kwaliteit je balen jagen, ik denk je boezan. Dus amoy u mutaki taki kade ino musene futan a toli voor het karian zijn die pikante foto. Maar ik vind ook toe dat dia bien kabane yang sama abito bidam no denk dat je boezan. Dan ala leti me jasma di gwas foto. Want dan of dat je begin voor eigen gebruik alle je ja bi so ya son sanie do internet ya so programma's de man sabi de wo kwanga programma's aan internet dat de mij actie dat je van je gebruiken te su kwa licensie van programma daarvoor na die eigen gebruik dat de mij abida maar de mij die dat je oké eigen gebruik maar voor je gebruiken voor doe commercieel sani voor make money dat de moet dat je go bij originele versie Isabi, dus was maar gia sani voor eigen gebruik, voor je shooting of voor zang, dan, kan ik sani voor go op potja lanti. Dan ben je fout, dan, niet van dat je maar bij la rechts
voor school toe en inderdaad school toe zo te gaan. En dat die bij de tenminste aan reden. Maar ja, de wat je voorzichtigheid moet bete, moet je aan niet. Je ziet, dus alle dat die meegenomen, hij niet atoli voor doe het ja zo. Maar de modo die de no yo mai go poti tattoo, yo mai go poti piercing en ala de sande inoman tapude. Soms na voor de mouta kan voor fleur aan op. De fleur aan op toch? Ja, dus maar die lobby des aan dus. Sorry. Daar zou je niet te veel kunnen doen. Nee, denk ik niet. 14 voor 2, kita gaan bagri nog steeds. Dus daarin de leerkrachten moeten we maar mogelijk botono de voetjijde. Of kan je ontaking onnuanceren, maar moet dat bepaalde maar de bereid voor rijden leerkrachten of voor transporteren de leerkrachten guape de mugo. En atoriam betaking kaba ayatoli voor de NVB-bus aan haar boto die bijna 2 weken we go die na ire kaba. En a foluku fa konde ya eteke chocho fu asande de di galancha wan front worto fu galanti fu solu gi bukopu transport gide sama die noman pai a commercieel wan om het zo te zeggen of de sama pe gewoon bus naidwai die de gebieden voor de. Dan die vanet dat die lanti et chocho de sama. En hoe het dan tak je ja zo tak je keur a gedrag voor a overheid de af na apiside. Omdat dat kan. En dan hoe het dan tak je zeven tak je van AKB die de no pai tu yali langa wanika ngala de tapesi mooi en waar. De sama ja la de verhogen die landje tak je de verhoog money aan de sande. Maar wie nee de sama money wat voor zin heeft het? En dan heb je kiezen toch? Omdat ik heb begrijpt dat je regering te moeilijke tijden, maar begroting keur intussen goed. Dus wij willen wel vaart zien aan die desania. Vandaar dat het aan leest dat je acties serieuze aandacht voor een president, voor een vicepresident en ja tolia. En uit mijn eigen informatie, maar dat is niet de weekend minister doen. Ik begrijp dat een vicepresident die nadrukkelijke opdracht, ja, voor overmaken zeker die NVB man zat dat de mankarij. Maar natuurlijk de zijn etiketten, maar uno want dat de zijn etiketten zo laat het zo zijn dat je een proces, hoe zat dat hier is aan langer. Maar ik denk maar is het er is aan vroegtijdig potipoe dat de man kan je kiezen de money op tijd dat die nou wakko dus aan die wetaki ibi de ja zo. Maar je voelt aan me kwa bakadan de president of vice-president me spring in voor versnellen zijn yang die dat die zijn niet moeilijk. Maar dat is moeilijk die allemaal kaba maar van allemaal BFNF je pikkie zo dan we die we jepi. Maar dan van deze man die apé deze man moet go pai ga die bus of deze man go pai taxi voor do apé dem do. Nou mooi mooi zo lang ja tang ali bija de to. En uiteindelijk jo daar en go daar en kon daar weet dat je na samenleving en via pina vento. Terwijl dat je naar samenleving ook zo dat ook. Dan laten we die gelden vrijmaken zo snel als mogelijk dat dit bus maar rijdt. En dat als maar die van nou woyan kost die want to ponta ja maar jomba in je land die bus. Daar kost die ponta ja. Maar dan van go pai kan de 250 of tondo geloof ik do woyo memo ja puwa de fu gwa usubaka. Dat ben dat dit takje zo ja asmam teke taxi go baka na fondo geloof bij wijze van praten. Als we zeggen waka woyo, nee als je niet waka zo toch dan we vier dat we chicho de smana apisi de overheid. En dan kan de bijna toe dat meer beetje kies gevoel ik heb san nee worden zeg maar hoe heet ik san serieus. We kiezen bericht van om een money die dat die land die maar paiden land die bus maar maken een man begin rijden wagi even onderhandeling even over mogelijke verhoging of wie de veel sang dan zullen we dat zien. Maar a money die de man kiezen met de man kiezen money dat des man kan maken gebruik voor de diensten voor de man. Maar aan koli uno PC aan overheid zeven na PC de.
uno PC, safe. En dan deed je doe voor de leerkrachten, ja, we schuiven terzijde. Een discussie even, die jo gwanda, olanga jo gwanda, want dat kost toe baka. En vanaf dat we beter kan visie dat a planning voor onderwijs even, hoe akaba voor stijn, maar hoe tak je dat ik hoe give mening daarover dat je niet voor stapelen. Vanaf niveau 26, dan de leerkrachten ook gwanda voor dat je de kwam aan vakantie baka. Sama ipaya money de. Na lanti money en wie vindt dat je lanti money apoli ipoli. Voor de juffrouw na voor die wiki of voor wiki de go voor gwa beneland voor dem go teke boto chai den kwa foto baka. Amoni poli. Apoli amoni. Mi fene so e bika ano duidelijk die mi fade go ya futaki hi Augustus September jo giles. Asam dem ya fustain to. Na asam dem fustain. Da fusanje o bai bagasi fu lai boto anga waji fu gwa beneland gidi wiki of for wiki. Mi fene ta monye formos da mo bete de betanda de beteket tense kala sani da 1 Oktober. Eva 1 Oktober sa siko e begin ni sana da la de siko begin de money di dem pay de ma de money so dat de ma kan de standby. Efu na 28 September de bigi chai leerkrachten we dat de becha de gwe. Ma fa so tu andi we fene ya mi fene ta monye police sokali. Mi no sabi fane mai meke de planning, maar mi no man begrijp even. Sare man de voodoo. Futaki middelen no de dan umu gebruik de middelen boom. Dan umu gebruik ammonia wan boom fasi maar no familie de poele krachten voor chagwe. Normaal a vakantie be breken aan aini 10, 11, 12, 13 Augustus. Wie ze even de maar hoe lang hij eten kan eten 2 wiki. Dat zijn die leerkrachten maar voor iemand in het binnenland. En dan den daar kom baka. En dat allemaal op kosten van de overheid, de belastingbetaler. Dat ik vind van, ja, maar betekent van de betakja visie dat je, de pieke stromen door, die zie dat die. En dan hebben we de goede voorbereiding. Luku betekent af de man van platform voor schoolhoofden, voor binnenland, schoolleiders, voor binnenland beter gezegd. En dan leggen we uit van de opschema wat betreft aan voorbereiding. En dat vinden we prima. En we kijken reikhalsend uit ook toe. Na op school, ja, nieuw school, ja. Corona er buiten gelaten, dat als school, ja, die op normaal. En dat we ervan uitgaan dat als school, ja, die ook toe en ja, binnenland, op simultaan aan de stad en randdistricten. Dat is alweer pleiten. Maar we vinden dat je na sociale polymonie onderwijs nog overtuigen hoeveel je nut voor agofvoeding leerkrachten op een moment ja zo voor go aan de standplaats bakken. Nee, ja, overtuigen hoe zeker dat hij pas 3-4 weken later dan zijn foto begint dan. Ja. Nee, wat kabasja aan het daarvan in. Maar natuurlijk, we gaan achter meer informatie aan voor Sabi Vini. En voor als schooljaar binnenland lopen tot midden augustus of loopt dat tot eind augustus of midden september. Dat door dat even veel beter natrekken. Maar we roepen nog steeds aan de regering op de NVB-bussen voor zorgen dat je money voor de man make over. Ja, ik heb vaak informatie dat je vicepresident heeft. Probeer voor trekken zaak kon dat moneyvoeding, maar ja, solutie of tenminste een proces die moet go vooraf tot de uitbetaling. Dat PA facie dat dat kon lossen en dat de man kiest de money stellen aan de rekening. En dan heb je weer een ander deel, de particuliere lijnbus, maar die de man zegt, wil die zo'n beetje. Ze zitten aan de onderhandelingstafel met TZT, hoe zap dat je de man heeft. Dus de man luku modellen hoe je minister taki kabataki do lukufa voor subsidiair sama die abje moeilijk het zij de maar lukwani model voor sociale klasse of aantal pikini zijn een bepaalde gezin dat je duidelijk allemaal zou dit ding voorwaarden voor in aanmerking die zo wang ondersteuning subsidie beter gezegd maar dat zijn modellen die de maar abje een idee
voor luku. Maar tenminste aan de ene kant, de busman moet maside straat, de man malibi, de man sefia samajabi gezin, de man moet onderhouden, wagi de man doen libi, je begrijpt. En na tase, de sama die abje moeilijk, moet je ondersteunen voor toch maar een keer gebruik voor de diensten, ja, vooral. De sama die abje een aantal picking die moet go asko. Dus de regering nogmaals weer roepen op voor zorgen dat je de money voor NVB make vrij en dat als ik boto de boto zeven kies de money en dat de man na voor serie want if we je verhalen die de man etaki dat je sociale ding leerkracht ook teke wagi go alibasi king de nou chai ding dan we vinden dat die wan boom force lisan en we hoop dat je vinden plaats op een manier de. Verder de man denk je voor solugutaki in de mijnbouwsector dat ding verhoging vinden plaats. Dus heb je die boy voor orde in media zo. De man begi uitleg, de man begi woken naar wat aantal plannen met belasting en zeker ook het ministerie voor natuurlijke hulpbronnen. Maar langzamerhand de man komt dichterbij. Hoe jij verschillende kagi, zelfs parlementariërs, met een opmerking over ordening van goudsector dat ze nog niet te veel van merken, dat ze die extra gelden nog niet zien. Maar ik bedoel, parlementariërs, soms de parlementariërs voelen, aboen dat de man egal bepaalde zijn aan. Maar ik vind van, soms moeten ze ook beter hun werk gaan doen. Beter hun werk gaan doen in die zin van dat je Sade van nodig. Zijn er wetwijzigingen nodig voor solugutaki bepaalde zijn veranderen? Ja, er zijn een aantal dingen die veranderd moeten worden. De makaitaki aba ordening van goudsector, maar tegen aba bijvoorbeeld concessierechten, money en ala desande. Ja, die bepaalde want die kan de makakengi gewoon, maar ja, die bepaalde want die aan nationale assemblee am kengi. Dus als jij als nationale assemblee als wetgever die zaken nog niet in orde in orde te dan. Ja, verwacht voor de extra inkomsten. Natuurlijk kan de regering dat neemt een plan die abi natuurlijk ook de regering moet bereiden zijn voor. Maar jij als nationale assemblee, je hebt recht ook te voorkomen de initiatieven. Vandaar dat ik zeg dat je soms meneer begrijpt de man. We moeten geen luie parlementariërs hebben. Of parlementariërs die alleen aan mofu de man jompo actie regeren zijn. Maar gebruik van je recht om met initiatieven te komen. Je begrijpt? Kom de initiatieven ook toe. En hoe we een versneld tempo realiseren voor een aantal doelen. Ik heb de man die meer verdienen uit de goudsector. Ik heb een mission plan voor de boys voor orde in de goudsector. Zeg ik dat het goed is. Dat de man die allemaal een legale status dat die in go to komen dat de man die illegale. Je bent een legale, je werkt in de kleinschalige mijnbouw en je levert je bijdrage ook aan de staatskas. Dat is zo waar en natuurlijk geloof ik best wel dat kan zo goed een verdiencapaciteit van overheid en aan goudsector. Ik wil dat je allemaal kies een pas de massa die zo te gebied je woko en dat je paai contributie en alla de zo te zanden. De man die de concessies heeft de money voor de mouw verhoog ook toe. Ja, sadema e paai wat bepaalde bedragen bizien. Ja, zo voor mij als die bedragen voor 2 SRD zoveel het kan niet. En ja, dat wil je 2021. Je begrijpt? Exploitatierecht voor SRD 1,20 giwan hectare. Ja, dat is wel die motto. Dus ze gaan verhogen met meer dan 100%. Dus ik ben blij en dat kan liever mopje zo die lanti. Maar alle dingen voorwerk moet doen, voorwerk moet doen helemaal zodat die inderdaad lanti kan verdienen meer. Maar als je als parlementariër constant zit te roepen over ja, jullie zouden meer geld halen uit de goudsector, maar weet je wel, ben je bekend als parlementariër met de stappen die ondernomen moeten worden? Enerzijds ja, de regering heeft een visie, maar een visie de nationale assemblee ook toe. En als de regering kom dan met die initiatieven. Nou. Wat we
moeten met z'n allen ervoor zorgen dat je ook met je gemeenschap, dat je van je goed weet dat je een gemeenschap, de man, ik kun je een gemeenschap, toen ze boeven een gemeenschap. Dan laten we met die initiatieven op een versneld tempo komen, zodat we doen naar de regering voor kwap ik ook die teksten uitleg. Ik begrijp. Maar tenminste, de plannen die we zien dat je de man die plannen, en die plannen moeten inderdaad erin resulteren, ik heb van vicepresident dat er meer uit die goudsector gehaald wordt. Die akkonde, dat more voor money kon tapu galanti rekening om het zo te zeggen, en dat van daaruit dat de man kan abi more Anna voor doe de woko Samudu. Dus we kijken ook toe uit naar wijziging voor de bedragen, ja zo. Hoe sabi dat jullie de man bij me kapassie ja die voor pai ook toe de man no be man stel aan money de vast toen de tijd hoe beter kan gaan maar omdat er bepaalde zaken binnen de Nationale Assemblée tenminste ben passape. Dus alles aan de aangeboden zodat de makake de goed en waar nodig assemblee na voorkomen de makake gewoon even naar een ministerieel besluit of hoe sang dat de man doet dat die weet je. Maar we vinden dat de eenstaki we meer moeten verdienen uit de hoofdsector en dat we alles daaraan moeten doen voor zo'n bedakkie. Uit de verhogingen ja, dat die more money koin laatje die overheid 2 na 2 wat mooi je hoeft door tapa money bakan na zo 26 juli 2021 Yonkuwang Sanamang umecha Yusefi awamo bete fasi a criminaliteit ainha konde te ali kiskodu nooit kiskodu het aki aba stijging van criminaliteit. Weinig lezen die helemaal uit. Natuurlijk die mannen praten altijd over verruwing van criminaliteit. Maar verruwing is even hoe moet stop. Niet alleen die stijging moeten we proberen tegen te houden, dat dan hij stijgt en dat daarmee als dat gezegd is dat het niet stijgt, dat hij moet je een goed gevoel. Nee, dat kan helaas geen goed gevoel geven. Want die verruwing, daarmee gaan we avonden naar bed. Isabi, voel je gewoon dat je toeman kies tobi en dat allemaal ligoni, ja zo toch maar gewoon. Nee. Dan we maar rijden en we zoeken wat maar gewoon. Dan de man bon lijkt gewoon. Is verruwing. Is geen stijging van de criminaliteit. Nee, maar die verruwing moeten we ook tegengaan. Ik begrijp. En verruwing en mekke. Nee, man, veel zeven. Omdat we is doen. Denk je aan de tolia IBD. Bijna la wiki. Wat zware criminele daad even in de plaats. Bijna à la wiki. En dat blijf je bij. En dat hele de sama. Die en de verwikkeld aan die de zaken ja. Dan kan je ze makkelijk onder de groep van jongeren plaatsen. Look man die de man doekie ja baka. 29 jaar. De man die de bonde lijkt voeding. Look hoe nou. Nou of de man bij de dicht bij de 40, 41 volgens mij. Maar dit is maar een jong man. Ik begreep. En dan zeggen we politie moet doen als een verruwing van criminaliteit toe. Die na de taki aan een stijg. Want dat horen we jaar in jaar uit. Van de cijfers, het vertoont de dalende trend. Maar daarmee kunnen we niet leven. Ik ga je eerlijk zeggen. Het blijft hetzelfde toch. Hij daalt maar we krijgen zware criminaliteit op ons af. Dat is toch een vrees, een veiligheidsgevoel. Hoewel zeg je van vorig jaar hadden we 50 en dit jaar hebben we 20, maar het zijn 20 zware.
veiligheidsgevoel me verbeteren. Zeven op geen moment. Dus we roepen aan het ministerie voor Justitie en Politie met Kenneth Amoxie aan de leiding dat de man doet echt een wasani hieraan. En ja kwestie aan zo voor een 29-jarige jongman die de man Sutuki aan Juliana straat de Maholi Tumakaba. Hoe breed hij aan een snelle aanhouding voor de man. Daar zijn we blij mee. Sorry. Maar hoe vindt dat je Bumbusa moet doen aan een verruwing van criminaliteit? Uno sabi kan ook actie aan Moxie, actie politiebaas en voor de abi enig idee om een goni die konde ja vrij. Wat? Het lijkt de vicepresident met dat king. Hij kon gewoon gevoel dat je ook jij in Texas salama jang en goni nee is gibe. Zolang hij zich aan no agonia maar in haligi. Laat zo beter dat je voor de kan af de pagina. En maar hij zoekt de vrouw gewoon drive-by. Dus hij kijkt allemaal in de jang en goni nee is gibe. Een gevoel die me aan kiezen. Om de geringste zaken. Gonje zo doen. Dus hoe denk je dat je school echt serieus moet woken tappen? Tappen verhuwen van criminaliteit. Sorry. Dina de man taki kaba. Taki as tegen abien onder controle, om het zo te zeggen. Meer taki zo en niet meer eentje worden. Dan moet je echt werken aan die verruwing van die criminaliteit. Daarna veiligheidsgevoel komen. Maar wie ik jonku want to augie zo. Want me gia toli voor een video missie is de man sede gimi. Dan tama jang balak ay nyana ma kisha tama go aksha ma rekenschap. En dan mensen doen je bestuderen video me denk je taki ik heb van net taki toli net ja taki bijna ino sabi smai jawaka gonya nya konde ya mo. En dan je probeert denk je dat je luku van ma hoya au du gama de nyama ni janga wan nephew fu wan goni ne siki beda. Je begrijpt dan weet je al wat kan gebeuren. Maar we kunnen het doortrekken. Je mishandelen maar zo aan fasie. Hoe nee, dat je voor een fasie. Hoe nee, hoop dat je daar komt bakken weer. Hoop dat je de ganse maar vindt dat je niet dat Afrika zijn. Mama, je hebt maar een pigeon doen. En samen van het erg. Natansa maar die jape bali taki ai. No ama mopu, no ama nepu. Not of dat was aan de boaide. Serieus? Even je etaleerde gedrag de wat mijn mishandel want tawa dat je vindt dat je de noemen poe dan was er nog de boom aan je. Omdat je nog denkt dat je die komt tot je mouse die je mij kweki kon die die kweki na zo toe vast de kweki. De nog kan ik zeggen de guastati dat wat tawa teke one piece you do e wipi want tawa dat je vindt dat je sama noemen poe. Nee, dat doe ik keur af. En zeker terwijl Lugu is, dat ik buskone pigezevi en make de schuldig aan de zande, dat we keur de zande helemaal af. Omdat je het tobi sa pasa, je bent aan mij aan je bonte, dat je weet die peti. En zo Lugu dat je ofusang. Maar dan, je tobi konso dan make we die jabe, make opu. Akan itu bika pasa. Ya bita man di dai denk yo futa man ja IP me ogi maso wakanga wapen of wakanga di sinda ma make opu. Da une kan tabu erbij dan we balita ki afetino mupu ai me kama soya ma wansani. Ama ai pas di jama. Waarover gaat het? En chama wipe ma waslag nede en amande de yogo ko ta stafa nga man di le balita ki mano mupu. Dus je doet dat niet meer denk je toen natuurlijk die okasha isuko fu jombo ai tapu vi do la usani we de gasa mata ke vi opoya tigi di afende pasi kwa ini au koli du la usani da te do asani kada yo balisa bizo
Yo bali tembe sabi. Ma tembe sabi na ise kasani. Tembe sabi na ise kasani. De mataki denki fosi da idu. Pakisei bung. Amobete ifele da yede no boko. Bika abia sandi yo teke taki ye go duna so yo so ya mawasanda tefu kabai go kisa ma. Ya bitawa je taki go suku kunu jabe. Weda de go suku ikunu am dati ne denki mu denki. Mekere kai fele ma mekere kai wisi wasuma taki ayama bluffy ayama ai pasi man ya wan frinche. Da iteke frinche tanda igos do ayosu. Maar hij sabita ki sani no duyu ma ook tu no go diki kunu gi fami. Bigate we do de sani ala mama ipali ju ye so ya ma wo kwa ma boy wo kwa ma ye wo kwa ma dio do gi kabanga manja ma udede na yuwa wa ujaini. Dati me denki to bikade bana itai gi dati de tai gi fi dunamo aso dati de bali gi fi kisha ina fi do gi. Bika mo de bali na o mo ye wani so isefi maar nou die dunamo sefi dat je no de lotte gevolgen jape dan hij wou sidon dat voor nou een piki carrière fi be jaini voor een piki sikoi be gwete de mancha igo so to santa boma git 15-20 jaar dat die ook komt de sayodu na zulondu yolondu fufu sama bika da ina libito ina libi ko de elek sidon dai pakisei de sande. Ik heb van si ayon kuboy teki au due wipiata awade. De sama je baligi de nai duen ayu duen da impakisi toch in denki. En je hebt dat je so I ouders voor die opauzo. Teke mei de bunzan di de leli en wakanga de libianga de. Maar we keurden ze aan de af. En we taki umdaya na pali boto. Meka no deso taki we steek tawa op voor duaugi. Meka no deso bika asonu di okwa ay de tabunamo. Eke fami ya tawa ibali ya tawa de taki amuduanga tawa sama amupo. Asonu de noka misi you. Dus dit zijn de hoe me holy rekenen ook toe. Vooral de jonku want die is jalibi makkelijk. Daar zijn ja te doen na peyofi a danga kisi fasan die do. Vandaar dat we roep op dat je met jou chayu se vileti. Meke so you de kai vele man. Tere kai vele man no lasi no wan kisa ni no wan pisifi siking no polikomoto. Ma fie wani pe de kiati man en ayuna man ay musoi de mataki ya Batman. Batman ay go fawe. Batman ay go fawe. Altijd Batman. Alibe eindig jawan fasi van inzevi no bewan. Dus hoe chayu sevi leti en meke usolu gutaki udeke voorbeeld Jusevi. Udeke voorbeeld Jusevi aynyali bi jude. Ja? De jonku en vooral de manenge. Joma biki de feti tuye de chai sa busani. Fade ka san di de fei nanga ya de chai ka fei jo fei de nanga mana fuduta asan. Bueno, nagel feine. Veel. O nagel feil. E me taki nagel feine. Omdat mi no sabi de sa fudu. De chai ni de tase ke na fel jo fel nanga noiti na fuduta asani. En natuurlijk de mata kita ki teke wan sanya wakange wan sabu san datu wan taki bia bi wan sanya ibaka ide kabafu godwange. Ali teke de sma je chai amba ai ni tas. Pe iya na bau ma pe gwa amba. Ina ibau no itu wan de ina ki wan spiki. Ijanga amba ai ni tas. Na toch atasa ni ya ibaka ide da te do asani tutu de school tu kisi dala. De san de ye pi voor zware straf. Maar ik go vanuit dat niet. Ik ben bij baka ide bika. If we no be chair san de no be o gebruiken.
Maar een fikala de sande. Tegenwoordig we begrijpen. Je krijgt het gevoel in dit land nu. Afasi van verruwen van criminaliteit. Ik ken een laman. Of misschien 3 op de 5. De man wakanga goni. Maar met jou menu say. Ja? En solugutaki. Hoe je hebt jij verandering aan je gemeenschap die we die niet. Maar hoe denk je voorbeeldfiguren die sevi. Na feti taki na man dia politiki ma hoe moet de voorbeeldfiguur die. Nee. Na feti taki na evenzo die pe voetbal nee moet de namo voorbeeld die. Probeer wie sevi taki hey. Aya blok goede verwachten met hem de een voorbeeld die de chima ja zo jong. Aya blok Flora met hem de een voorbeeld die de jong meisje ja zo jong. Probeer dat te doen. Probeer een voorbeeldfiguur te zijn. Die je oswini, die je passini, die je gezin, die je buurtie. En wanneer een ieder daarnaar streeft, dan denk je dat je een gezonde samenleving hebt. Maar even, je want dit voorbeeld en je doet vouwgie. Dan, je denkt dat je, als je ook op boem varen. Ja? Hou er rekening mee. 16/2. Dat tolly voor doe het, inderdaad doe het beter. Dat tolly maar dat je net bakken. En deze tolly speelt al lang, al geruime tijd. Je denkt dat je op de achtergrond, maar bij het onderzoek voor de falisie, vaccinatie, kaita, die de man is zelf. Als hij beter kikaba. Nee, ik heb beko de eiland toe, maar denk je dat je school toe bij de bezig gaan naar de autoriteiten en gaan onderzoek. Maar natuurlijk, het is vreemd. Nou, vreemd. Het is lastig dat hij, als je geval dat je nou was, maar die leggen iets af voor doen ook, dat je me is schuldig aan zo'n zani. Dat je de paie money voor met je falisie vaccinatie kijkt dus desma dat ik ja ping maar de vind ik kijkt dat je de vaccineer ik weet niet waarvoor kan het dan bij me gebruiken het zou maar dringend moeten zijn misschien because even een tanga van hoe doe je die vaccinatie kijkt dat je nog zou telemonitor even je kan je deze maar de bij tanga van hoe doe nee, de go telemonitor je poti a verpleegkundige ja niet probleem maar daarmee dat je nee baden niet na verpleegkundige ze even potje ze ja niet probleem want je sabi zijn naar de ethische code en ja woko die je doet en inderdaad niet die maar let die omdat je gaat iets af dat je woko ja zo je doet naar eer en geweten dat want taki ino meke kalapu ze even maar woko die je doet en wanneer je dat hebt beloofd aan jezelf, aan autoriteit die je wokogi, aan zorg die jij niet, dan ino ben mo bunko buzo. De ma fuja ayud be singa pokutaki, toto ino bunko paganda zo. Dus ino kapoti se via zo'n bunko bufasi, dat je lasi woko, no je lasi de ibere, voor vaccinatie kaitaide. Hoe is dat nou wanneer je een vaccinatie? Dat zijn die vaccinatie kan je daarvan houden. Dat je teken money voor smapoti is niet probleem. Look hoe dat nou. Je ziet dat nou na verpleegkundige ja. Te voeken van nee, want jij gaat maar probleem. Ja, bita man je dat je maar kan je sma bi money probleem. No maar money probleem no kan make go do zo'n zodanig dat je een probleem komt op biggie zeven. Because die laat zien ook no. Daar moet een probleem los op. En dan ga ik about 1 of 2. Tot nu toe hebben ze 14 mensen tenminste uit Amofu van verpleegkundigen. En die bekend dat je daar 14 sama die de vaccinatie kijkt. De hele ding, die zijn aan valsheid aan die geschriften.
Ik heb van de mij ja. En natuurlijk in verband aan onrechtmatig verstrekken voor vaccinatie kijken. Dus deze maar zo tenminste een verpleegkundige heb je aan een baan. En ik begrijp dat je na €40, na ik calculeer ik even 40 maal 24, 25 nou mee. Na 1000 golu aan vaccinatie kijken. Ja toch? Dus 1000 SRD en van sama seligi 14 sama dan na 14 doen zo aan meke. Nou ik kan, wat wie fukal, voor staat dolly. Wat voor calculeren maar die even. Als we verder 14.000 aan meke het op deze maar ja zo. 1000 golu aan vaccinatie kijken. Maar nou, natuurlijk, ja, 14 mensen, we zitten bij de 200 zoveel duizend gevaccineerden. Die zien als Sanko aan het lichten. Natuurlijk kunnen we een extra percentage meenemen. Dat kan ik valisi samadjaini a telefoon aantal samaide. Dus er staan een aantal mensen die opgeteld zijn. En niet de sama die gevaccineerd, die nog vaccineerd echt. Dus een klein vertekend beeld. Terwijl jij aan onderzoek je wat kan je zo de en de cijfers de. Bijna te met zekerheid kunnen we verminderen met 14. Weet je, want volgens een verpleegkundige 14 zeg maar, als je die kijkt dat je die maar registreert, want dat is ook opgeteld. Weet je. Maar natuurlijk, de man moet begrijpen dat ik aan minister ben dat de kwam een digitaal systeem die eigenlijk bij Momo Solubugi voorkomt. Dus zo toestaan ja zo. En hoe ver de man de digitaal systeem dat weten we niet zo goed. Ja, maar dat moet gaan helpen. Maar natuurlijk, ik heb persoon, ik moet denken eens even. Ik denk eens even bon alvorens ik kom to. Go do deze aan zo politie in de problemen. Kijk, het was eerst met die PCR-test. Of wanneer kan je de test aan dat die de vrouw derwapistio bij je. En nu is het overgewaaid naar vaccinatiekaarten. Maar dat is lastig. Dat awakazo. Maar dit moet ook een les zijn. Gita sama die bij abjari bakai de taki de wani. Doe den zo toestaan ja zo. Dan denk ik dat die een les die den ook toe. Maar aan onderzoek het duurt voort. Het zou gewoon kunnen dat er meerdere namen of tenminste dat een aantal sama die kiezen een nep vaccinatiekaart dat een aantal lopen gewoon op. Ja, dus maar dat zal moeten blijken uit verder onderzoek die is toe aan de autoriteiten edu voor sabi veel meer apisia zo. Oluku. Someone tak je te even snel, we zijn dichtbij 2:30. Aida, atolifu, somo geen reactie. Natuurlijk hebben we nog geen reactie gehad van NDP. Hoe zat ik voorzitter? De Aini Rus. Ik verwacht niet dat overig bestuur ook echt ado aan awasan ete. Kan dit jo wacht de voorzitter teken ook op baka kon uit in rust en dan gaan ze verder dieper op in. Maar sommigen kon uit, sorry, aan een reactie tapu amnestiewet, een gewijzigde amnestiewet die dit in strijd aan haar grondwet en de internationale verdragen. Sommigen duidelijk aan. Ik heb voorzitter voor partij hoe toen aan de regering
usabi dan NDP, BD, ABO, PL, usabi de maar beetje naar regering. En in april 2012 dat de maar ook mee naar gewijzigde amnestiewet. Zo mooi die aan tangi a toenmalige president Desi Bouterse. Dan amabe houden voor de mataki mooi kengi pakise go kon usabi. En de mabe teke onder meer aini a wet ja zo taki een waarheidscommissie biokong fu fende afini fatoli sampasa a de ja zo aini 1982. Ja, en ook toe Steve Meijer, ik geestelijke adviseur bij Gi aan tanki, maar sa Bouterse biokong pe abio begi pardon fu sampasa. Maar natuurlijk hoe sabi taki luku. Dat zou eventueel, Samadi Sabi a recht, Samadi Sabi rechtszaak Sani, dat zou eventueel invloed kunnen hebben tapu a proces evu masa Bouterse bekong begi pardon voor sampasa. Dat ja sari mai taki, ik weet niet in hoeverre dat gebruikt zou kunnen worden of aangedragen zou kunnen worden door de verdedigers of de Samadi pleiten die de nabestaanden. Maar dat die nog in de plaats, ja, en somotaki na la descende meke uventa kaman draaien ju. Bouw dat draaien ju omdat u taki. Ik weet niet even na hetzelfde gevoel de Ronnie Brunswijk voor Abob Abi taki bouw dat draaien ju, maar hij was er duidelijk over toen in 2012 dat hij natuurlijk nafu zorgutaki asak aan de president en dat je wil voorkomen dat tapt zo aan vast de president en worden van de maitaki veroordeeld. Je begrijpt? Maar natuurlijk afspraken we maken vast aan moaka voor zorgutaki asani pasatapuang fasi. En zoals Somo dat zegt dan, a toenmalige president Noholian woord in de data-amnestiewet kon en die waarheidscommissie was nergens te bespeuren. Op een gegeven moment, Usisandeo Hira ophangen was aan die tewa opname bij de Bouterse toen dat Daya TV ook toe, die een soort van verklaring zou moeten zijn van wat er is gebeurd, weet je. Maar verder, op mijn nog in de plaats daarna, sabi de man voor een verzoeningscomité, hou met een goede. Jeru bij de man van Sande, ja, maar veel meer kon ado van Sande. Tot de dag van vandaag, wiki die pas aan dat dan hof. Taki amnestiewet naiwoko en dat de amnestiewet de tegengrondwet voei en ook toe de tegen de internationale verdragen. En wat Somo betreft dan no angi polo belemano de bika veneta ke fu wasama koli no oli ai word dan karma komt toe en gi na karma de tolia en wat betreft intrekken voor amnestiewet dan in dat die de voorstander gewoon en probleem nou de, om het zo te zeggen, laat me niet zeggen voorstander, maar probleem nou de voor konen mee, hoe zat dat in de Nationale Assemblée, dan somo abiwans toe, of tenminste in partij abiwan vertegenwoordiger, en dat hij gewoon mee zou werken voor trek gewijzigde amnestiewet in en een coalitieverband met Kitaki, dan oude nase ook toe voor Kitaki. Geen probleem, we moeten dat respecteren. Maar dit is van Betaki Kaba, kijk, je hebt geen keuze. Je voelt dat je nou een instituut die moeilijk is aan jou, die moet doen een onpartijdige uitspraak. Dan, probleem nog de. Ik kijk even aan de. Dat is maar een beetje amnestiewet. Hoe zou je me sabi het niet, maar heug me bote. Mino sa van Abdul Belontje asani agona secretariaat van Hofsef. Ja, Abdul heeft me bien boom. En maar we kunnen go sakak bij na secretariaat voor a hof voor taki uwegi na wet yaso. Poti na wet yaso tapa wegi gibi.
We kunnen denken ook voor oudtaar, jij weet. Maar weet je nou wet ja giwi? Ik begrijp. En de maar weet je wet en wanneer een wet weet je, dat je moet respecteren. Weet je dat wet weet je. En vandaar dat die vorige week middagie. Er is geen keuze daarom middagie. En de man bij bali somone, bali ai bravo, mek bravo, kotaki no, mek somo kotaki. Sa de man kotaki. Awa kodo san die de man die voetaki mine verwacht nog wat aan. Je gaat die uitspraak moeten respecteren. Met jij niet herinneren dat ik toen de tijd atolifa wie o igibegi iteke ilibi. Ilasi ilibi no de maitaki. Isakai da sevi. Uitspraak de letterlijk. Ronnie Brunswijk bedoel, maar sama no be fustijn. No be fustijn. Maar mi achteraf van mi schenk dat ik begrijp dat je maar weet dat ik amnes duet. Na zevi. Ik dat ik amnes duet. Na zevi. Dus, ik bedoel, ook mensen aan de vast aan de voetang. Je gaat die uitspraak moeten respecteren. Je gaat die uitspraak moeten respecteren. En zelf NDP, die bij de voortrekker, hij niet a trekker, hij niet a wet en zo. Die was even voor respecteren. A hof. Nou, a hof aan het die hof bemkom. En je grondwet van 1987 gaat die verankerd. Maar kijk hoeveel jaren het duurt voor ze aan hof komt. Is ie? En de man zit aan hof met de bedoeling, met de achterliggende gedachte, dat die gewijzigde amnestiewet ook kan niet de voordeel. De man zit aan hof. Maar ja, jammer genoeg. Alles wat in het werk is gesteld met de hoop dat je elkaar niet de voordeel is anders. Awaka anders. Maar ja, dat naar Vaarrechtstraat zitten, we gaan ervan uit dat de deskundigen go aan het werk en stuk voor stuk de maluku alasani en uiteindelijk de man doen een uitspraak. En vandaar dat we weten dat een instituut die grondwettelijk de vastgelegd, dan una keuze, dan voor abia lespeki dat instituut de. Natuurlijk, hoe sabi NDP, de man vaak genoeg lobby, heb je twijfels over rechtsstaat en Nisana, over uitspraken van de rechters en alles aan dit. Maar ik verwacht serieus niet dat de man op die twijfels, alhoewel ik met bepaalde zijn die van de kan je vreedzaam met dat je dat ze moeten die uitspraak nog krijgen op schrift, doornemen en ze gaan kijken. Ik weet niet, is er echt serieus valt er iets te kijken daar? Ga het moeten respecteren. Want als je geen geloof had in dat instituut, dan denk ik dat je bent dikke affiniteit voor zo'n dat je een instituut die in het leven. Alhoewel ik zeg, dit instituut zou al lang een feit moeten zijn. Maar ja, door verschillende redenen, en door een feit wat dat jij nu grondwet. En natuurlijk, hier zien we het nut. Ja, zo is het duidelijk een nut voor een hof, een constitutioneel hof, die belangrijk is voor het toets. Want altijd je had je troezen over wetten en die zie dat die. Maar een hof, die voor doe een onpartijdige uitspraak aan die zie. Voor toetsen kotaki mobum. Want anders is natuurlijk de rechter, krijgsraad nog bij mag toetsen wet. Krijgsraad nog toetsen toe, de mag potje aanwassen, omdat een hof moet kiezen ook als voor en zelf de man wacht niet op een hof, die een hof niet kon nemen. Maar door een proces, door die gewijzigde amnestiewet aan de kant te zetten. En wanneer het nu zover is dat de man doet een uitspraak daarover, dan zal er niemand op moeten staan om te zeggen van dat je betwijfelt een uitspraak van instituut zoals vastgelegd in onze grondwet.
Ja, versoepeling voeding maatregelen de. Dat dan een boom sani gevelen. Dat de abi veel meer ruimte. Maar hoe is de kaba? Dat feestende jongeren. Het zijn langs de straat. Hoe zie beelden voor Wilhelmina straat. Hoe zie beelden voor feestjes ook toe. Dus, om die rekening is mooi, is leuk. Dat doe vrij. Dat is een oppo. Dat we beweeg. Maar hoe die rekening. Dat je de eindelijk ding eten. Die corona de. Natuurlijk, we begrijpen dat je Delta variant. Die nog kwam tegen en die zei dat ik ook biggie maar dat dan nog ook toe. Want amang emo verspreiden ze even makkelijk ook toe. Amang mo heavy dan dit varianten die ook is tot nu toe. Dus make je ook jij hoe ze even letie. Wat ik je de habita man die beter jij voor jali en op je holy fesa maar en a piki op ja de man taki fesa moli. Yes famille taki de sania de man taki fesa moli. De man oppo dat die mo piki zo tende van vrijheid dat a lockdown na ibi si yuma ibi ne yuma de man taki ungo fesa. Ik van de man e boko de kik akulu de a wel in a straat uzi. Ik van de smai gwa de verschillende feestjes. Het zijn na dansen die mij orga privé. Het zijn na voeja jozu. O de voorzichtig. Denk dat je de lange in je corona zijn ja bijna no sma be metai kisi mamo. Je ben serving maar te kei verantwoord voor zabi dat je ei. Mek hem de voorzichtig en mek hem mi voorkomt dat je mi siki of mi go siki ta sama. Dat die ben je attitude die je leg aan de dag volgens mij. Maar aben de so mo taki na simpa ibali za mamo isabi natuurlijk sama di amicha nyo suini de dat isabi maar you jano miche to dan akanta ki je ke gewoon maar uan druki op het hart taki na je ke gewoon easy let op tapi sevi let op tapu denk sama die de eigen omgeving ook toe. En poti is veilig door denk handelingen die moet plegen van mohana regel de kaiden. Dat die igoli des aan de vast neusmondbedekking. Ja. Was hier op tijd holy afstand. Dat is het belangrijkste aan die wat van Oedu voor passen de theazo. En natuurlijk, oproepen doen voor vaccineren, zodat we in een situatie pe. En voor ibioman, iskibioman zijn, dat anoman zijn doordat je gevaccineerd. Maar we gaan ook eens even. We gaan ook. En ik denk dat we gaan afronden. Vaak kan het Tori voor Fernandes, zo te Tori voor Fernandes. Als je specifieker kan zijn, ja, zo te Tori voor Fernandes. Soft probleem nog. De bataki door importeer soft. Dus ik denk dat we ik denk dat we even daarmee moeten leven hoor. Dan ga ik geïmporteerde soft. Ja, wist je sama de nema libiso de soft de nyanto. No man de abiwan tentu. Mi ambe mo pasko toen was ik op mi denk ik bij Jamilo school mo biasof namo biasof. Want dan dat voor be boli. Tem tegi dat kan je be shiti abi abu speciaal nya boli gini. Tabe tegi dat ya boli nya de.
Dat deed het. En zijn nog dit dat je niet baas of. Isabi. Dus ik kan het begrijpen dat zo'n man. Heel best of zijn. Dus dat begrijpen we best. Maar voor nu wat betreft, als ik dit dan denk, dat je die maar dat importeert zoals ze dat hebben aangegeven ook nog. En voor de rest, zeg maar nog maar wachten, dan moet je het even anders doen. Maar het is goed om water te drinken hoor. Wat moet altijd je, zo zeg maar vaak dat je een dingi wataba. Nou maar wat abu, je kan je zien bij dingi suku hier deze. We zien als suku wat sama zefi. Maar je met dingi wat gezond die skin niet, hij zuiver die skin. Dan moet je genoeg water drinken. Voor heb je genoeg water aan je skin. Isabi, als je koe zit, is een koe. Bijna ik had sama na i weli gisuku. Zolang aan dat je tongo tau na leki tongo de. Ik begrijp. Maar drink genoeg water. Dat is ook goed. Meer begrijp dus dat je zo sama die nee maar die ja kran water. Maar bij water je zou het daarmee kunnen doen. Isabi. Je hebt weer als aan de bikavi, maar bij zo dan. Je gaat vanuit dat je maar bij water. Bika water is even goedkoper dan alsof en gezonder ook toe dan alsof. Isabi. Dus als je naar overweeg je, naar overweeg lukusan precies ijeke kamo bete giu en sakan wo como bungiu voor zo goed dat je hebt genot, maar ook toe dat gezondheid de voorop. Goed, me sluit af. Ja, ik heb bijna zo voiceberichten met via zo. Wel schrijfberichten, maar die gaan om andere dingen die naar Maleisië en zo. Maar die voiceberichten weer alikide. En dan Voedselbank alleen kan Suriname redden voor je epidesma. Ja, zo voor een pakket. Ik heb veel minder klachten, natuurlijk klachten deze, maar die nog kiezen yang ala die zijn, maar veel minder klachten dan sabe voorheen. Sorry. De prijzen in de winkel bagili. Omdat er olie naar bijna 60 golu. Zo olie die 60? Nou bij de 40 of zo. Zo kijk, hij gaat afpay als een man. Etan. Dus het zou goed kunnen. Oké, ja, we zien. Oké, goed. Aboom, we sluiten af. Eigenlijk niet bij Taki. Verder dat ik mogelijk de vicepresident hier zou hebben, maar dat nog door vanwege andere verplichtingen. Daarbij. Ik ga aan dat wanta afspraak om mikken. En dan kunnen we praten met de vicepresident. Binnenkort hier, Tapu Associé. Goed, tiden net u abigongos boto 8:30. Een gesprek aan adikito voor Nyunkombe, daar je en ook toe parlementariër Kudemusu Vupara en Tazan dete. Ja, kom eens aan boto of tiden net. 8:30.
Abo mooi shuti bakadina gomo fawe. Ja, voorzichtig. Let op IC4 lockdown go in om 9 uur. Solugutaki doe alles hij moet doen. En voor de rest solide regels die gelden wat de corona betreft. En meke u abi patiëntia ngau seven ja verkeer utaki de tolide. Maar ook toe onderling dat die ogiman nai kong ainiati tumisi na fie ke ya ogima maar meke wa bile speki Joseph meke utaki ngau seven te wasa no debu meke utaki da ofende wa mede weg en dan unaki party aini lobby. Ja, tot morgen. Aini wa new aflevering voor Kintaki Anga Bagli Tapa FM. Já sabe perder tudo, já sabe perder bacalhau. Kintaki Anga Bagli. No. Perder tudo, perder bacalhau. A Kintaki dei Kataki direct here. Perder tudo, perder bacalhau. Dat water is toch essentieel? Perder bacalhau. Perder bacalhau. Bagli de aso baka Anga Kintaki. Economo pouco. It's nonsense.